minister van Nieuwenhuizen, gezaghebber Reina, membro di prensa, uniturco ta sintonizanos. Bom tarde, meu nome é Carla Ansoliano e me chamo bom menina em rueda de prensa de AUE em conexão com a visita de trabalho do ministro de Infraestrutura e Manejo de Água, senhora Nieuwenhuizen. Primeiramente, o ministro do riba a palavra, depois de qual gezaghebber do dirigir o mesmo Bolsonaro e seguidamente nós seguimos com o turno de pergunta para a prensa. Het woord is aan u, minister van Nieuwenhuizen. Ja, heel veel dank. Bom tarde allemaal. Ontzettend fijn om hier te mogen zijn. Het is mijn eerste keer op Bonaire. Ik moet jullie waarschuwen, want het is waarschijnlijk niet de laatste keer. Want ik heb het echt zo ontzettend mooi gevonden hier. Ja, wat voor jullie allemaal heel gewoon is. Maar de flamingo's in het echt te zien in plaats van in de dierentuin is wel heel erg bijzonder. Dus dat heb ik ook mee mogen maken, naast alle zaken die we natuurlijk voor het werk hebben bekeken. De wegen, maar ook gekeken natuurlijk bij WEP, hoe het ten aanzien van het water, het drinkwater voor elkaar is. BOPEC, we ben op de luchthaven geweest, heel veel gezien. Waar we natuurlijk vanuit ons ministerie heel veel goede banden onderhouden. Ook met de gezaghebber en alle andere mensen die daarbij betrokken zijn. Dus ik ben er erg van onder de indruk. Ook als je ziet hoe ontzettend veel er gebouwd en gedaan wordt. Hier de haven vergeet ik nog te noemen. Ook even gekeken hoe daar toch heel veel tot stand is gebracht. Dus ik ben erg onder de indruk wat een booming business het hier is. Ja. Dank. Sì, danke Caroline, buon tardi tu presente. Para mim também é um honor estar aqui na rueda de prensa. Maneira ministro mesmo mencionar, visita tá promebia, ministro sempre a ministro stelde uit een motivo dan imprevisto na Holanda visita. Hoor ik die motivo também para não estar aqui não, pero estou contento que está aqui não, sim. Ik zeg dat voorgaande bezoeken altijd afgezegd werden voor onvoorziene omstandigheden, die nu ook weer zijn, maar we zijn heel blij dat u hier toch kan zijn. Lo que ministro mesmo visitamos diferentes proyectos, que parte do Ministério de Infraestrutura e Manejo de Água. De água é um que está DJ e nós fazemos diferentes recorridos no projeto, entre outros de brandstof, Bonaire brandstof terminals, BIA, WEP. El proyecto de Galileo, que es un proyecto muy interesante. Nos vamos también el proyecto de Hafnovo y naturalmente colegas diputados atender diferentes otros temas, entre otros de nuestra infraestructura que están pendientes. Pues, tour, nós estamos muito satisfeitos com a visita. O ministro mesmo disse também que su último viaje e nós estamos contentos de que de maneira que nós sabemos em cooperação com o Ministério e me espera no futuro que nós possamos seguir ampliar isso aqui, que nós possamos desenvolver nossa isla muito mais conjuntamente em boa direção com o Ministério aqui. Dank u, minister van Nieuwenhuizen. Dank u, gezaghebber. Nós passamos a mesura para a parte dessa pergunta. Na quem me pode dar para minha pergunta? Sean, van het Hof. Minister, welkom. Ja. Het zal u tijdens uw rit vast niet ontgaan zijn dat het af en toe wat hobbelt op Bonaire. De wegen zijn er nog steeds bedroevend aan toe. Iedereen vindt eigenlijk dat er te weinig gebeurd is de afgelopen jaren. Wat vindt u daarvan? Nou, ik begrijp de problematiek zeer. We hebben er ook uitgebreid over gesproken met de gezaghebber. Maar ook met mensen gewoon van Bonaire zelf die hun eigen ervaringen hebben verteld. We hebben gisteren een bijeenkomst ook gehad met een ondernemer en met mensen gewoon die er dagelijks de ervaring mee hebben. Maar ik heb ook wel gezien dat er nu hard aan gewerkt wordt. We hebben vanuit Nederland daar ook financiële middelen voor beschikbaar gesteld. En er is ons ook uitgelegd dat het wat aanlooptijd heeft gehad, zeg maar, om juist te zorgen dat het echt goede plannen zijn en dat je niet voor een makkelijke oplossing kiest waardoor je na een paar jaar weer gewoon dezelfde problemen terugkrijgt. Dus ik heb ook een paar projecten in Rincon zijn we gaan kijken waar ook op dit moment hard gewerkt werd aan een kruispunt en een weg waar het asfalt helemaal vernieuwd werd. Ik geloof dat er nog 7 of 8 andere plannen in de pijplijn zitten om ook op deze manier uit te gaan voeren. En ik denk dat het heel belangrijk is dat er goed naar gekeken wordt. Dat het dan ook in één keer echt goed aangepakt wordt. Zodat je niet over
5, 6, 7 jaar weer dezelfde problemen terugkrijgt. En nou ja, nogmaals, de financiële middelen zijn er. En er zijn ook mensen vanuit Nederland betrokken om, ja, waar dat kan, de kennis mee te helpen, zeg maar. Dus ik heb echt vertrouwen in dat, dat het op de goede weg is en dat er heel hard aan wordt gewerkt. Oké. Nog één vraagje. U had het net over de financiële middelen zijn er. Is er ook nog gepraat over wie de 6, 7 ton extra voor de te kleine rotonde gaat betalen? Gaat Nederland dat betalen of moet het uit een ander stuk weg vandaan, zeg maar? Nou, we hebben het op de hoofdlijnen besproken, niet over individuele projecten gehad. De financiële middelen zijn in zijn totaliteit beschikbaar. En het is natuurlijk aan het gezag, aan het openbaar lichaam zelf, om dat soort zaken te beoordelen. Oké. Oké, dank je. Volgende vraag. Ludo, de extra, Bonaireano. Ja, goedemiddag. Ik vroeg me af of u ook met gedeputeerde Kroon hebt gesproken. Omdat het valt op dat u zegt, ik heb met de gezaghebber gesproken. En ook met andere, min of meer dat je zei in de uitvoering of zo. Heeft u met gedeputeerde Kroon gesproken? En mijn vraag eraan gekoppeld is, de laatste tijd wordt er veel gesproken over rijkswegen. Is dat besproken met u? En hoe denkt u erover? Om bepaalde wegen aan te wijzen als rijkswegen, waardoor Nederland de eerste verantwoordelijke daarvoor wordt. Nou, ik heb zeker met gedeputeerde Kroon gesproken. Ik geloof dat ik hem wel op 5, 6 verschillende locaties ook tegengekomen ben de afgelopen dagen. Ik mag zelfs al James zeggen, dus we zijn op goede voet samen. En nou ja, dat punt van hoe ga je de wegen nou benoemen, dat is zeker ook besproken. Maar er is ook een stuurgroep waar onze ambtenaren, nou, waar ook 2 mensen van hier op de tribune zijn, aanwezig zijn, ook in participeren. Dus daar wordt gezamenlijk verder over gesproken. Maar het is natuurlijk belangrijk, dat hebben we gisteren ook gewisseld, dat je goed kijkt naar waar is welke weg nou voor bedoeld. Sommige wegen moeten ook de heavy trucks vervoeren, andere wegen kijk je ook naar de voetgangers, fietsers eventueel. Dus daar wordt echt goed naar gekeken. Welke rol heeft welke weg, maar dat moet verder nog samen uitgewerkt worden. De vraag was eigenlijk ook wel van, hoe denkt u, hoe staat het er tegenover? Over rijkswegen, dus echt wegen waar u als verantwoordelijk minister of uw opvolgers of de Nederlandse regering echt voor verantwoordelijk wordt. Heeft u daar enig idee over? Hoe staat u daar tegenover? Nou, daar zijn, net zoals voor alles, zijn daar strakke regels voor. Rijkswegen in Nederland hebben ook een heel eigen regime waar zo'n weg dan aan moet voldoen. Dus ik weet niet in hoeverre dat hier van toepassing is. Dat moeten we echt ambtelijk verder uitwerken. Últimas pregunta. Marit, Caribisch Netwerk. Ja, het was nog heel even voor het borduren op de vroege vraag. U zegt we moeten dat verder uit gaan werken. Maar u staat er in principe wel positief tegenover dat Nederland de renovatie op zich neemt en dat Bonaire meer onderhoud zou gaan doen bijvoorbeeld. Nou, iedereen heeft zijn eigen verantwoordelijkheden en taken. Dat hebben we met elkaar al langer geleden afgesproken. En we moeten nu precies kijken hoe dat dan per weg uitwerkt. Maar nogmaals, er zijn gewoon voor een categorisering van wegen, er zijn strakke regels voor. Even een klein voorbeeldje, om bijvoorbeeld in Nederland iets een snelweg te mogen noemen. Dan mag er geen op- of afrit zitten over, geloof 20 kilometer. Hè? Dus allemaal van dat soort regels passen bij hoe is een bepaalde weg gekarakteriseerd. En in hoeverre je dat nou 1 op 1 kunt vertalen naar de situatie in Bonaire, dat kan ik echt niet overzien. Dus daar moet echt gewoon verder onderzoek naar gedaan worden. Maar daar zullen de mensen hier die in die stuurgroep zitten voor de wegen echt samen verder het gesprek over. Dat hebben we ook afgesproken. We gaan met volle inzet door in die stuurgroep om gezamenlijk dat gesprek aan te gaan. Maar de uitkomst weten we echt nog niet. Nee. Maar je kunt wel de bevolking geruststellen dat dat inderdaad opgepakt gaat worden door Nederland. Op korte termijn. Nou ja, we gaan op dezelfde manier door in de stuurgroep. Ik heb de overtuiging dat er heel hard aan gewerkt wordt om verbetering te krijgen van alle wegen. En dan is het natuurlijk heel belangrijk om te kijken naar welk verkeer gaat waar over, hè, waar is het hardste nodig. Volgens mij is daar ook een goede prioritering nu voor gemaakt. Hè, van welke
geloof 7 of 8 projecten er nu al in de uitvoering staan. Dat zijn ook projecten die heel hard nodig zijn. Maar gedeputeerde Kroon had bijvoorbeeld ook wel een aantal andere plekken waarvan hij zei dat zou laaghangend fruit kunnen zijn. Kunnen we daar ook niet wat doen? Nou, daar moet echt dan, dat moet je toch voor het hele eiland bekijken. Van waar komen die financiële middelen nou het beste tot besteding met het grootste rendement voor de Bonaireanen. Dus dat moet echt nog uitgewerkt worden. Zijn er nog más preguntas? Alex, de Nos TV. Minister zei dat is voor minister de eerste keer hier op het eiland. Mijn vraag is, wat is uw indruk op de infrastructuur van Bonaire? Dus van de wegen, de airport. Hoe zie je de status? Goed of waar kan het verbeteren? Nou ja, mij valt op dat er grote verschillen zijn. Als ik kijk op de airport, daar is ontzettend veel werk verricht en het ligt er prachtig bij. Op veel stukken. Ik zag dat jullie bijvoorbeeld de meest indrukwekkende brandweerauto's daar hebben die ik ooit in mijn carrière heb gezien. Dus sommige dingen zijn heel erg top. Maar je ziet natuurlijk ook wel plekken waar het gewoon echt nog niet op orde is. Dus waar er ook echt nog veel werk voor nodig is om het te verbeteren. En ik denk dat dat ook gewoon, daar werken we graag aan mee. Om dat in de komende tijd ook verder te brengen. Dido? Wat was? Er was een communicatie geschreven, een persbericht over Uncobon, over dat Nederland moet het taak van infrastructuur hier op Bonaire overnemen. Wat is uw mening daarvan? Ja? Nou, volgens mij is er geen sprake van dat wij hier iets overnemen. Ik geloof ook niet dat de gezaghebber daar heel veel enthousiasme voor zou hebben als ik met dat soort plannen kwam. Want we hebben juist afgesproken, meerdere keren, wij praten niet over Bonaire, wij praten met Bonaire. We doen alles zoveel mogelijk samen en dat is ook gewoon het leukst. En op die manier krijg je ook de beste resultaten. Want jullie weten het beste wat hier nodig is. Jullie kennen hier de omstandigheden en wij kunnen helpen voor zover we kunnen. We hebben bijvoorbeeld bij het Galileo Center, waar we vandaag de start voor mogen geven, kunnen we samen optrekken om daar ook nog een vervolg aan te geven richting Europa. Dat trekken we gewoon eensgezind op in een lobbytraject. En dat was ook een mooi feestje om te vieren vandaag. Want dat is ook belangrijk, denk ik, hele mooie werkgelegenheid naar Bonaire te halen. Belangrijk ook voor de satelliet, voor de navigatie, voor communicatie. Dus Bonaire speelt dan, komt daarmee echt ook op de wereldkaart en ook op de Europese kaart te staan. Dus ja, waar het kan trekken we gewoon samen op richting Europa. En op alle dossiers proberen we dat zoveel mogelijk te doen. Ja, sorry dat ik even hierop doordenk. Ik heb veel bewondering voor uw diplomatie, hoe u al die vragen beantwoordt. Heel netjes, heel keurig. Maar u moet niet vergeten dat er ook mensen thuis zitten te luisteren. En die rijden iedere dag over al die slechte wegen die we hier hebben. En waarschijnlijk hebben ze ook wel zo'n gedachte van, oh, de minister komt er en dan gaat er iets gebeuren nu. Kunt u de mensen misschien blij maken met één praktisch punt of één zaak waar ze zeggen van, dat gaat er gebeuren op het eiland? Want ik hoor een heleboel dingen van u. Ja, Galileo is mooi, maar ik zie de mensen niet door de ruimte rijden van hier naar Rincon of zo. Dus ze rijden over die slechte wegen. Ja. Heeft u iets concreets mee te delen aan de bevolking? Nou, ik kan geen valse beloftes doen. Ik kan niet gaan zeggen van die weg gaat volgend jaar aangepakt worden. Daar heb ik echt vertrouwen in de gezaghebber en alle mensen daaromheen. Ik heb ook met de mensen gesproken die dat werk uitvoeren, die het coördineren. En zij moeten die keuzes maken. Wat wij doen is kennis en financiële middelen ter beschikking stellen. En ja, er zijn heel veel mooie projecten. We hebben ook vandaag bij WEB de nieuwe fabriek gezien. 1,5 jaar geleden was daar nog helemaal niks. Dus je ziet wel echt dat er grote verbeteringen komen. Dus ook ten aanzien van voldoende drinkwater voor de toekomst denk ik dat de Bonaireanen ook kunnen zien dat er wel degelijk wordt geleverd. En dat ik begreep dat het nog niet zo lang geleden was dat hier af en toe ook wel eens iets uitviel. Dat er even iets niet beschikbaar was. Dat is ook verbeterd en met die wegen gaat dat ook echt wel gebeuren. Maar het heeft helaas nog wat tijd nodig. Anders ben ik de mensen voor de gek aan het houden. Ze moeten echt nog even geduld hebben, vrees ik.
Dat is het eerlijke verhaal. We hebben nog ruimte voor een laatste vraag. Dank je. Welkom op het eiland. Ik heb nog even een vraag over het Galileo-project, waar u stadsinfo heeft gegeven. Kunt u iets meer vertellen over de werkgelegenheid? Want ik begreep dat wat experts vanuit het buitenland worden aangetrokken, dus niet vanaf Bonaire, maar dat er misschien toch werkgelegenheid ook voortkomt voor het eiland. Kunt u dat toelichten? Nou, allereerst wordt er natuurlijk gewoon gebouwd. Hè? Dus, en dat kan gewoon met lokale mensen gebeuren, dus dat levert werkgelegenheid op. Maar als het centrum er straks is, dan zijn dat niet alleen de internationale wetenschappers die hier naartoe komen en hier dus ook komen wonen, nou, hier ook naar de restaurants gaan, hun kleding gaan kopen enzovoort, die hier ook gewoon hun geld gaan uitgeven. Maar het is ook belangrijk om op de kaart te komen. En misschien ook, het voorbeeld was van de Wageningen Universiteit, waar een Bonaireaanse aan het afstuderen is op de algen, zeg maar, de studies daaromheen. Straks kunnen jonge Bonaireanen die een technische opleiding hebben gevolgd, gewoon op Bonaire weer aan de slag bij het Galileo Center. Want dat worden hele mooie gespecialiseerde banen. Maar ook, daar moet natuurlijk ook gewoon schoongemaakt worden, er moet beveiligd worden. Dus er hangt toch veel meer omheen dan alleen de wetenschappers. Oké. Micaela Prensa, dank je voor de presentie, dank je voor de pergunta nasi. En ik wil toch nog graag even de gelegenheid geven aan de minister en de gezaghebber om een laatste woord aan de bevolking te richten. Minister van Nieuwenhuizen. Nou, ik wil iedereen ontzettend bedanken voor de gastvrije ontvangst. En zoals ik in het begin ook al zei, het risico is aanwezig dat ik nog een keer terug wil komen. Want ik heb het hier echt ontzettend naar mijn zin gehad. En ik zou tegen de Bonaireanen willen zeggen, ondanks dat ik niet alle problemen meteen kan oplossen, jullie mogen echt trots zijn op het eiland. Want nou, de Blue Destination, waar we het ook over hebben gehad, het is echt prachtig. Jullie hebben wat dat betreft echt goud in handen. En deze treasure, dit prachtige eiland, mogen we met z'n allen koesteren. Dank je. De minha parte, me quero agradecer, minister, e também toda sua delegação para a visita na Bonaire. Não para mirar a economia sua na situação de, entre outras, infraestrutura. Pero maneira minister mesmo visa também da questão de tempo que todo assunto na que vamos arreglar também. Na mencionar também por exemplo a stuurgroep que está trabalhando duro o assunto de caia não e tudo isso ainda está custando que o lado para ajudar tanto de instituição financeira e como com expertise, pois no tour e tanto minha pessoa como que com meu colega na do bestuurscollege está convencido que junto com o lado nos passe a infraestrutura muito mais bem na Bonaire assim melhorar a vida de Bonaireano na Riba Pita Barranca aqui. Eu agradeço minister e seu time com o Bonaire e me espero de mirar muito pronto na Bonaire weg. Dankjewel en tot snel. Alsjeblieft. Ja. Dank je na Unitur por vossa sintonia e ter outra oportunidade.